uit een grote cake en gooi de restjes weg. Nu totaal in elkaar zetten. Korstcrème. Zo, heel goed. Ik heb 5 verschillende kleuren cakejes. We nemen chocolaatjes met de kleur van de cakejes. We leggen ze op de mini cakejes. En nu moeten we ze allemaal verwarmen. Met een föhn natuurlijk. Zo, het begint te smelten. Geweldig. Nu gaan we gezichten maken voor onze emojis. Hier zijn een paar van mijn favoriete emojis die ik het vaakst gebruik. Ik hoop dat Tiffany mijn aanpak waardeert. Laten we proberen.